is net zomaar wat je even oornemen in een hier maar een simpele vacature. Dus daar moet je in groeien. En dat hebben we sardien. Dit is nou mijn zegde hier. En ik heb elke keer meer plezier in. Ga ik op squallen, daar is een muziekmix. En dat doe ik allemaal. En daarna kon je voor een oor een muziekinstrument kiezen. Okay. En toen zoek ik eerst op piano. Maar daar vond ik niks van. Ja, sorry Ruben, maar... en toen kwam ik ook bij de drums belonen. Ja. En dat zie ik nog steeds. Wie is al ons jong voordat je bij de Big Band kwam? Nou ja, voor zover ik me kan herinneren eigenlijk. Ik zing eigenlijk al sinds ik kan praten. Klachten voor de buren, zit ze weg? Ja, precies. Okay. Ja. Jongs toe al lang of net? Ja, lieke lang, ja.